Welcome to Yepsat Aposi. This is episode 2, season 1. And we've got our boy Rose. Bosh, ek is nie ver nie, blok maar die was manga soek my kop. Ek kom van sa kopo en doen en maak es op a bos. So slaat ek nou die kaste los van ek soek my kos. Net als ek kom kat die klingie ding ek wil haar roof. Awi, nee. Ik is toch bij Roostri van Soko Mondesa. Ja, zo ver ik is. Ik is een drill artist van Namibia, zo ja. Kom online. So the sound that you name. Sound, drill. Oh, nee, like, de andere sound is like kassie drill. Ik zie, nee, drill, ik is een kassie drill out hier. Nee. Ja, ik weet misschien hoe die kassie en hoe dat ik weer in de kassie en. Zo ja. Baya van die mensen zal zeggen, je kan als iemand moet noemen, als iemand op die wave moet springen, die drill wave, somebody will say, no, it's my sound. But what makes you, Nima, what is it from? Yeah, what makes you different so we can know that it's your sound? So Or do you think you are the originator of the sound? Die kassie drill one. Yeah. Kassie drill is net, is een ding van de zie. Is dus, ik kom ik zeggen, maar zie een ding om te zeggen, is die originator van die sound die. It's mostly een ding van. It's net zoals. Kom je maak maar example van een piano. It's niet zoals een piano in Afrikaans zijn. Het is ook net gaan mixen, verstaan je? So die is maar ook net die, zo maar net dat ding, dat is ook net in die drill, maar als we om kassie drill van ons drill nu oor wat gebeurt in die kassie. Ze let nog net spice bij komen gezegd. Ja, zo een kassie ding, verstaan je? Zoals dat ding van, om te zeggen, hoe kan ik dat zeggen? Je kan, wat gebeurt, kijk, alles is net diezelfde, bro. Drill is drill. En die kassie is nu nog drill, bro. Zo je gaat op drill, is ook net, is net diezelfde, bro. So dat is een verschil van wat ons maakt. Het is net dat ding van, ik mix nu net die sound, Afrikaans, Engels, die kan, dat krijg je misschien over toch. En het is net die hangen van je stem af en hoe je opkomt op je bora, verstaan je? No, wie, sorry, ik had je nog. Maar gaan. Nee, check, het is niet zoals je, kijk, hangen af hoe je op je bora komt, verstaan je? Het is net zoals, als ik op mijn bora klim, ik klein maar net. Check, ik ga met mijn problemen op me, bro. Ja, ik ga met hoe ik voel, verstaan je? Ja, so die andere volgende die over ook zo voelt zoals ik voel, verstaan? Verstaan je? Ja, so is maar net dat ding van die connection. So die zal eigenlijk zeggen dat je sound niet. Het is een sound wat al daar was. Je eet maar ook net je eigen flavor bij komen. Ja, dat is zomaar klaar. Dat was ik maar net mijn spice komt neer, komt zet mijn hele vegetables en hele goed. Yeah. So you've built a name for yourself, but before the name. And this whole motion that's going on, who were you growing up? Ons moet dit nou net so 'n bietjie vinniger insit. Like het jy geweet nee, dis al vandag musiek maar cause ek sal nou nie lieg hier en sê you're not top 5. If we speak about like rappers in the country, they mention you and they name some other guys. Just not in Swakop, I mean like the whole country. Who were you growing up? Did you already know you're going to be this guy or you're just like kom en probeer dit maar net uit? Zo niet lieg ik al. Mijn opkom was net kak die mekaar al. Maar voor mij, dat was klaar ding van, ik was net over het net klein. Kom ik zeg maar, ik was over aan sport goed man. So ik was, kom ik met begin zo ik had groot geraakt bij mijn joiners nou net, ik had groot geraakt jigenes nou. Bij die joiners, zal ik goed is drongla, goed is net Messi goed het speel je verstaan. So elke dag ik is met verschillende mensen, ik is met Congolese, ik is met mensen wat Porto, ik is met die mensen, je kan hoe is African continent, hoe die mensen geniet goed is. Is anders als hoe jullie kan met die mensen, like, aan kan is like denk van, je ken je weer Warazon. Zal je weer Warazon kennen? Ja, zal je weer Warazon kennen. Is van Sokop. Is van Sokop is sa artist van, zie, kan niet zeggen Congo niet, ken je wat? Maar het is de groot geraken dat ik hem nu luister. Zo ik het basis van daar. Hij serie Fali Pupa. Ja, dat kwasa goed. Zo ik het groot geraken, ik luister hoe de oude mensen verstaan. Zo dat denk van die dans, hoe die oude dans. Zo ik het meeste, zoals we nog beginnen, ik begin dans verstaan je. Maar opkom ik nog beginnen dans. Zoals ik dans, je kan je zo op stage, je ziet hoe gaan performen misschien met artists goed. Zo check je zo ik nog die, ik ken niemand hoe ik die muziek ik kan net straks zitten komen. Kom ik zeg maar mijn bra. Mijn bra koloko het muziek gaat doen gaat. Ik ken nog niet. Ik kan ook eens zeggen, het heeft me geïnspireerd. Of ze dat denk van wat ons misschien net die surrounding hoe muziek opkomen. Ik ken niet hoe het komt. Ik kan ook ik zou niet liegen kou. Dat is het gaat hier. Did the idea had jezelf vandaag een musician worden? You just found yourself in a space.
I get like ons het Or nou did you have like a slight idea to say, no, I'm headed this way? dat ook niet liggen, ik net geprobeerd kan. Nee. Elke dag. Net zoals dansen, ik net geprobeerd. Toen vat ik om aan. Muziek, ik net geprobeerd. Ik is net dat wat alles aanvat kan. Ja, maar ik ken man, ik kan limits reach wat ik ken niks. Yeah. Ik is een man wat net push. Yeah, your sound, the cathedral, excelsior is your sound. You can nog even doen cathedral. It mentioned 3 rappers that do cathedral. Apart from him, yeah. Yeah. Cathedral, dat dan. Kijk, Cathedral is nog was 2, maar stand je. Denk samen gaan brengen. So, Nee. Los no for you, eh? No, I'm just trying to like. Oh, laat. Yeah, mention. laat ik je laat verstaan. Oh. Zeker ken je nog van. Your sound feels very you and sounds very you. Do you think Namibian rappers are still influenced by outside sound, so as international sound, or are we finally defining our own wave? You see, because now you call it Cathedral, yeah. There's onze sounds in Ja. Dat is een sound wat van beter kan afkomen. Ja. Denk je ons het nou iets gekregen wat ons en kan roepen? Ja, die Cathedral is gaan noemen is ons en like die ding is dat ding van zoals je nog had gezegd, wordt die ons nog geïnfluenced, like bij ons wordt nog geïnfluenced like internationally, like ons allemaal was geïnfluenced internationally like in het begin, maar dat is like iets wat staan, even ik was geïnfluenced van een PD kanaf, dus hoe ik nou met die Cathedral gekomen van, obviously je moet, like is toch is hip-hop man, hip-hop is die dingen is net hip-hop, so drill is ook net hip-hop, is net denk van, wat je brengt, wat brengt je op die tafel, verstaan je, van je kan dat, wat anders te klinkt, als van buitenlandse mensen, so voor mij, is dat ding van, ons is nog gefocust op de international goede, maar zoals nu, zoals ik al zei, misschien tegen 2 jaar terug, ik ken niet, misschien als je op onze ogen kan gaan checken, ik klaar ga zeggen dat ze speciaal met dat niveau heeft. Zoals dat ding van... So, this jealous thing, you can proudly say it's proudly Namibian. It's proudly Namibian street. Okay. Yeah. Als ik weer moet van mensen je raps luisteren en there's so much you can take off. Zoals je praat van straatleven, je praat van drugs. Yeah. Drugs. Like people selling drugs, you know, like the normal Kasi way of growing up in the hood. So you rap with a certain anger, man. What are you chasing right now? Is it like respect or money, legacy, or just proving people wrong? Ja. Zoals je nu alles, dat je hele goed wat je noemt, dat voel ik ja alles. Nee. Ja, ik voel het ik ja alles. Van ik, voor mij is like, ik is kak, ik kan niet zeggen, ik is, bra, ik heb misschien 6 personalities in mij, bra, van zoals nu. Ik zou niet liggen, ik ja, ik is, maar net vandaag, ik is duw, morgen ik is duw. Ik kan ook beslist vandaag, ik is zoeken. So in the yellow hood money, power, respect, and proving people wrong. I don't want to say haters, but people. Ja, dat is mensen wat obviously moet. Yeah. So all the yellow hood is in your one. Ja. That's what you chasing. Ja, ik zag, like, om te zeggen, ik die zaak eigenlijk, zaak was net daar in het begin, maar je kent je DJ, je net iets, je maakt iets en je net van, maar nu man, ik voel weer zaak goed in. Ik voel net zaak is, maar net iets wat klaar daar is. Nee. Ja, dus obviously net komt zoveel mee is, maar net, ach, je kent wel dingen, je kent man, die mensen beginnen wezen om te zeggen, dat is meer als net, dat is net meer als net, dat is meer als meer, bro, niet die wat allemaal gewoon niet, maar ik zeg niet, ons allemaal is hetzelfde niet, maar net over die mensen, je kent dat dream chasers, maar we zijn je. So, dit is net om te zeggen, die dream chasers, om te zeggen, zo, je kan dit doen, gauw. Ja, je kan, als ik dit kan doen, van, ik zou niet leren, gauw. Ik voel ik aan dat definition wees. So to make it short, you're here for everything. Ja. This is voor alles. Alles. Oh, dit is net vandaag een vraag is wat de mensen bij elkaar gezet hebben. Ja, nee, zo. Veel de vraag is, we grow, you're still going to come back. Ja. Eindelijk de ene kan je zeggen, season 1, episode 1, part 1. Is grap. Maar die man gaat weer terugkomen, ja. En ik wil vragen, like, ik zie zoals daar, ik zie eindelijk match features. You guys feature with each other, and me saying you guys, it's now you, Wenny, and cousin Sam and Parker. I'm speaking of what I see. Yeah. And you are a group of friends. Yeah. But outside of being a group of friends, do you think Namibian hip hop, like the community of you guys,
support each other? Do you guys support each other enough, or is it everyone in his own lane type of vibe? Ta Van, ini, van, van, ik vraag die vraag nee, mm, van, you have so much potential, you could work with other people outside of your circle of friends. yeah. Voel je dus man voor hemzelf, of dus man hoe net die egos om te zeggen, nee, ik wil niet met die man werken. Zoals nou en die Yeah, ouders nou like, is. yeah, Ik currently. voel dat zoiets, bro. Ik voel like ons allemaal, bro. Like, zoals ik nog in me, due to my experience, ik was bij plekken en voor mij, ik het net, ik kreeg niet klaar de liefde van, kom ons weer. Ik kreeg niet denk van, dat is Jay, of dat is Venti, of dat is Vati. Vooral in de hip-hop community, ik voel dat is zoiets, bro. Het is niet dat ik denk van, kom ik ze maar net die waarheid zo, again. Voor mij, zoals voor mij, nee, als ik met Joba Bora moet gaan, like, voor mij, ik zou niet restrict voor wat is, like, zoals ik van milk juice gezegd was, like, wat kreeg ik van Joa als ik met Joba Bora moet klim? Verstaan je van, obviously, Jay zoekt ook iets van mij. Als je zelf niet bij je kon Bora is lang. So, is het van om te zeggen dat is Jay, is het dat denk van, wat kreeg ik? Kijk, dit verschil zoals, kom ik zeg maar, ik kan naar Bora maken met dat over, zoals mijn braken en ze me neem. Sin Jay neem moest. So, ik maak ik als ze maar Bora. Ze praten om te zeggen, wat kan je los neem, dat 7 minuten, dus de Bora gemaakt, zo en zo. Like, is je altijd voor benefits, so soms is ook net van nadenken van, exposure. Je kan niet wat ze audience dan ook niet. Ja, of elkaar. Ja, verstaan je? Ja. Misschien de ooit aan audience wat ook voor mij kan opbouwen. Zoals ik denk van Jelle, jij bent met elkaar zo, dat is denk van Jane. Kijk, voor mij, mensen wat door Jay goed te praten is niet. Zo kom ik ook van die oude wat door die goed te komen. Die goed te breek net af, die goed te blijven niet lang ik al. Die goed te blijven niet lang, die goed is net van no. Verstaan je? Die goed is net van no, bro. Zoals moet nou denken van, je no. Future en die generations wat loop. So, ik kom weer terug bij mijn vraag. Toen denk je dat er samenwerking of man, dus NC. In onze groep Lane. ook, we zijn No, like generally in the hip hop community. Judging now from what you see, do you think that's a working together, or it's just Ik denk dat ze working together ding met aankomt zo. Sorry, kan ik vragen? Hè? Kan ik vragen? Is de a community? van hip-hop, zoals nou? Zal je 10, besides us, zal je 10 aan een hip-hop artist kan For nog? sure. Namibian. Ja. Ik kan nog hier, bro. Ik kan nog hier. Ik zal, als ik je moet geven, is Kesse die Caron. Ja. Moet ik ook voor hem mention. Ja. Oké. Maar deze moest nog Jella, zoals dopamine is nog Jella. Maar als een spraak, kom ik zeggen, Kesse die Caron, Kevo Maro, Stanzo, Abdul, Winnie. Winnie is on. Ja, Winnie is nog Jella. Solos is ook Jella. En wat is die wensen van Tapakan? Sinds hey, ons kennen nog niet de wensen. Of ik persoonlijk. No, de Tapakan, bro. Hela. Is dat goed? Ja, dus ook. Het is heel wat met Spoeza die Bona gaat het, man. Maar ik ken van Kesse die Caron, OG. Ja, so. Out of everyone you mentioned. Hey. Yeah, I also not thinking if we really like have a community. Of hip-hop. Yeah, but that small community can make it work. Ja, 100%. That's there. So, jy voel, daar is 'n samenwerking wat aankom. Ja, dat zal wees van ons push nog die ding, verstaan je? Okay? Ja, zo ons push die ding. Baie van die underground artists stoot mekaar. Ja, Die baie van die underground artists stoot mekaar. Jy sal nie sien dat 'n underground artist wat die underground artist post of jy kan sy goed stuur, dat sy audience op die so goed klim. Ja. Okay, now cool. And if we come to your creative process, because I would really want to be like in studio once you like come up with what you write or all that. How is it like when you're in the studio? What comes first to mind? Is it a pain? Is it a vibe? Or just a beat? Because I can sense like a pain in your raps. Wat kom eerst your creative process as je misschien nou een song record of zo? voor mij, het begint niet ook zoals nou. Je kan bij mij is dat denk van, wat aangaan, zoals nou, even, ik kan ook nou,
Zoals ik nu zeg, en even ook, ik zou wat net schrijven wat ik meeste maar zien en misschien ook doorgaan zo. Voor mij, mijn creatieve proces is niet, like, soms is het in die studie, zeg dat zo is, zo voel. In the past experience. Ja, en die past experience en die present experience plus de danga van mijn situations af verstaan je like petit train als ik nu besluit is ook zeg mijn personality is kakbag so ik kan dier goed ik gaan naar misschien in een maand en ik kan zo ik is ook ik vat lang maar bora de release ze moet niet bora release deze misschien een bora ding misschien like heel tijd wat ik misschien zoals ik nu zie waar ik gegaan en toen kan ik die kan ik deel het information of zoals ik lijn verstaan je so voor mij naar studie en naar studie gaan soms is die beat ook wat de man liet. Ja, die beat die liet kou. So because ze vrouw bra, so ze beat misschien maar ik go ik leer goed hè bra. Ik leer net dat luister ik misschien die beat ik hoe me bezig dat check ik ta wat kan ik zo zeggen verstaan je so maar voor mij is maar net van wat gebeurt kou. Ja, ik voel maar net als mijn scenery en goed dat ik zie bra. Zo kom ik dat begin no. Ja, ik kan ook report die. Ja, ik is net de ja, ik weet wat dan gaan op de zo. De laatste vraag. What did you learn or no? What did you have to unlearn to grow as an artist? Like, what did you have to let go for you to grow as an artist? Niemand worry over you nie, bro. Yourself kan niet, bro. Like niemand, like You should save yourself. Jong pratas. Niemand worry nie, bro. Like soos net only even op no, bro. Niemand worry wat jy deur gaan nie. Dat is ja ding. Ik glo die ding wat ik genoeg aan zeg, ik glo niet in braaskap, vriendskap. Ik glo niet in zoals mij aan ik glo in aan se verstaan je. Ik glo in die is me. Ik glo in die braaskap. Kijk, dat is ding van man, zoals ik ken zelf wat ik zoek. Ik ken niet wat je zoekt. Ik ken niet wat die man zoekt. So voor mij is dat ding van ik worry over wat ik zoek, verstaan je. So als jij met mij alleen, ons is samen, dan ons lijn, dan ons maakt zo over die dingen zitten om te zeggen, like, niemand worry over wat je deur gaan niet, bro. So je moet jezelf kan save om te zeggen, nee, zoals ik sta over mezelf, dan maak ik denk zo, maar je moet ook kan weer, kijk, dat is mensen wat over je worry, je moet ook over mensen worry, maar die dingen wat ik niet kan zeggen, is net dat denk van, niemand worry over wat je maakt, bro. Ja, voor mij, niemand worry over wat je maakt. Unless je dat doen, als je dat niet doet, denk je, zoals ik dit ga doen, denk je, ik zal nog, wie zal nog met mij gaan kijken, zoals nog? Niemand, die, bro. Zo, op je oor die wat ik doe, komt dat mensen zeggen dat die en die en zo en zo en zo, het gebeurt zo en zo. Voor mij is het dat denk van, eigenlijk dat je zo van post of van post. Ja, zoals die rap zegt. Ja, nee, zo. Nee, this were like quick questions or a sit down with Top Boy Rose. He's one half of Honda met veel manieren. Salut. And from the A is you brand ambassador or you are part of. From the is From that is a groot operation, is a big operation. Maar ons zal nog over dat like. Ja. Over uw persoonlijke spatie zal ons nog weer gaan praten. Dus je hebt ze te posie en. Priya. We out. Salut.